In verband met onze verhoogde activiteiten, vooral op de quarantainrivier, hebben we dus op vrijdag 3 augustus rond 6 uur, rond 8 uur 's morgens, een boot onderschept op de baktrakroute. De boot kwam vanuit Guyana. En bij een grondig onderzoek is gebleken dat er 4 vreemdelingen in de boot waren. 3 Guyanese en 1 iemand met het nationaliteit van Sint-Vincent, het land Sint-Vincent. En nadat we de boot hebben gecontroleerd, hebben we dus in de boot een koffer aangetroffen. En bij een nader onderzoek van die koffer is gebleken dat er een hoeveelheid drugs erin zat, marijuana. 4 pakken, dacht ik. En met een gewicht van 21,6 kilogram. We zijn verder gaan onderzoeken en het is gebleken dat 2 van die Guyanese verantwoordelijk waren voor de marijuana. En die mensen hebben we dus aangehouden, in verzekering gesteld en conform de werkprotocollen die we hebben met de justitiële dienst in Paramaribo, hebben we deze mensen dan overgedragen aan de narcotica brigade. Want het beleid van het Openbaar Ministerie en het korps is dat zaken die een bepaald gewicht hebben door gespecialiseerde eenheden verder moeten worden onderzocht. Wij hebben het voorwerk gedaan, we hebben aangeleverd en het werk wordt dan gedaan door de professionals in Paramaribo. En zij gaan de zaak dan uitdiepen om te kijken hoe lijnen lopen met deze mensen. Want als u kijkt naar de hoeveelheid drugs die we hebben gevonden, dan zien we dat het om een organisatie gaat. En al de lijnen moeten dan in beeld worden gebracht. En dat wordt gedaan door de narcotica brigade. Het is gebleken dat veel drugs vanuit Guyana komt. Dit is onze eerste stap naar onze verhoogde activiteiten. En we zullen de komende tijden agressiever te werk gaan. We gaan proberen meer boten in te zetten om de controle uit te oefenen. Aan ons, aan de politie, is beloofd door de districtscommissaris dat ze binnen niet al te lange tijd een buitenboordmotor voor ons beschikbaar zullen stellen. Zodat we ons werk efficiënter, effectiever en efficiënter kunnen doen. We moeten ook gaan controleren de vissers die voor onze kusten vissen. Het is gebleken dat al onze vis naar Guyana gaat. En volgens de stukken die we hebben doorgenomen, is gebleken dat in elk geval een groot deel van dat vis in Suriname moet worden afgeleverd om te bewerken. Maar dat gebeurt niet. Al die SK-boten die voor de kust varen, varen rechtstreeks naar Guyana. En de komende tijd zullen we ook deze boten aanpakken. Want die mensen maken zich schuldig aan een economisch delict. Namelijk smokkelen van vis naar Guyana. Buiten de vergunningsvoorwaarden om. En de komende tijden gaan we die mensen ook aanpakken. Die andere 2 zijn uitgezet. Ze hebben dus met de zaak niets te maken. Die ene is een bootsman van Guyana. En die andere is iemand met een vreemde nationaliteit. En conform de vreemdelingenwetgeving wordt de persoon uitgezet naar de land van waar hij komt. En dat hebben we gedaan. Bij deze controles hebben we ook een paar andere mensen aangehouden. Een mevrouw probeerde heel wat lekkere spullen te smokkelen naar Guyana. Ze is de controle tegengekomen en we hebben haar aangehouden. Zij heeft een boete van $1000 moeten betalen. Ze heeft de zaak dus buiten proces afgehandeld. En een andere meneer had visblaas bij zich, ik geloof 48 kilo visblaas. En hem hebben we in verzekering gesteld, omdat de boete, hij probeerde de zaak ook buiten proces af te handelen, maar de boete bij hem is $2500 dat hij moet betalen. En waarschijnlijk was hij niet zo solvabel om die boete te betalen. En toen zijn we dus overgegaan tot een inverzekering stellen van deze meneer. Totdat hij zover is om zijn zaken in orde te brengen. Wat ik wel wil zeggen, dat het een levige handel is daar achterin bij de baktrakroute. En ik denk dat wij onze zinnen op baktrak moeten zetten. Omdat veel criminaliteit daar gebeurt.
En ik denk dat het nu tijd is dat we de zaken daar heel goed gaan aanpakken.